I knield op de koed vloer van de garage, mijn handen trillend boven de verschurde stukken van mijn leven. Vergeelde foto's verspreid tussen rotende sina, sappelschillen en voodselverpakkingen. Mijn vingers raakten voorzichtig het lachende gezicht van mijn overleden man aan, nu bevlekt met koffiedik. Daar stond ik op mijn trouwdag, stralend in mijn eenvoudige jurk, met een boeket madeliefjes in mijn handen. Daar lag mijn pasgeboren zoon in mijn armen, zo klein, zo perfect. Al die herinneringen, 50 jaar bestaan, liefde, opoffering, in de prullenbak gegooid, alsof ze niets waard waren. En toen hoorde ik haar stem nog steeds in mijn oren halmen, die met minachting uitgesproken zin slechts 2 uur eerder. Deze herinneringen zijn niet meer bruikbaar, schoonmoeder, dit huis moet gerenoveerd worden, en uw tijd is voorbij. Mijn hele lichaam deed pijn. Geen fysieke pijn, maar iets veel diepers, alsof elke cel van mijn wezen werd verpletterd door een ondraaglijke waarheid. Ik was onzichtbaar geworden in het huis, dat ik zelf had helpen bouwen. Terwijl ik daar zat, te midden van dat afval dat ooit mijn geschiedenis was, voelde ik iets in me breken. Maar het was niet alleen verdriet, het was woede, het was verontwaardiging. Het was het acuut besef dat ik dit had laten gebeuren, dat ik te lang had gezweken, dat ik vernederingen had geslikt, in de overtuiging dat stilte synoniem was met vrede. Ik pakte een foto van mij en Albert voor ditzelfde huis, 35 jaar geleden, vlak na de aankoop. We zaten onder de verf, waren moe, maar onze ogen glinsterden van hoop. Dit huis is gebouwd, met ons zweet, met onze dromen, met onze geharde handen. En nu had Mariana, de vrouw die mijn zoon pas 3 jaar geleden in huis had gehaald, besloten dat mijn verhaal er niet meer toe deed. Ik stond langzaam op, veegde mijn handen af aan het skort dat ik nog steeds droeg, alweer een symbool van mijn onzichtbaarheid, altijd koken, altijd schoonmaken, altijd bedienen. Ik liep terug het huis in met die vernielde foto stevig tegen mijn borst gedrukt, en voor het eerst in jaren voelde ik iets anders dan berusting. Ik voelde vastberadenheid. Maar om te begrijpen hoe ik tot dat moment van instorting ben gekomen, moet ik terug in de tijd, moet ik vertellen hoe een sterke vrouw in een schaduw is veranderd, hoe ik heb toegestaan dat ze mijn licht langzaam doofde, dag na dag, tot ik mezelf bijna niet meer herkende. Albert en ik trouwden jong, vol plannen en arm aan middelen. Hij was bouwvakker. Ik werkte als naaister en vermaakte kleding voor de dames uit de buurt in onze kleine woonkamer. Onze zoon, Lucas, werd 2 jaar na ons huwelijk geboren, en mijn leven was verdeeld tussen de naaimachine, de babyflessen en de dromen van een betere toekomst. We werkten 16 uur per dag, 7 dagen per week, en spaarden elke cent. Albert maakte overuren, wanneer dat maar kon. Ik nam elke opdracht aan, hoe ingewikkeld die ook was, of hoe laat ik ook klaar moest zijn. Ik herinner me dat ik vaak in slaap viel boven de stof, en dan schrok ik wakker met de naald nog in mijn hand, de klok die 3 uur 's nachts aangaf. Lucas, die in de kamer naast ons huilde. 20 jaar lang was dit onze routine. We konden dit huis kopen, klein, maar van ons toen Lucas 8 jaar oud was. Ik heb zo gehuild op de dag dat we de sleutels kregen. We hebben samen elke muur geverfd, Albert en ik, en die lege ruimte in een thuis veranderd. Ik plantte rozenstrijken in de voortuin, naaide gordijnen voor alle ramen, koos elk detail met zorg uit. Dit huis was niet alleen bakstenen en cement, het was het tastbare resultaat van elke nacht doorwerken, elke maaltijd overslaan om te besparen, elke opoffering die we samen hebben gebracht. Lucas is hier opgegroeid. Hij vierde verjaardagen in deze kamer, studeerde aan deze tafel, nam vrienden mee om te spelen in deze tuin. Deze muren bewaarden echo's van gelach, van familieruzies, van eenvoudige maar liefdevolle dieners. Toen Lucas naar de Technische Universiteit ging, was Albert al ziek. Longkanker, wrede ironie voor een man die nooit had gerookt, maar decennia lang bouwstof had inademd. Ik bleef dag en nacht naaien, om de studie van mijn zoon en de medicijnen van mijn man te betalen. Er was geen tijd om te slapen, er was geen tijd om te huilen. Ik was moeder, ik was echtgenote, ik was kostwinner.
Albert overleed 2 weken voor het afstuderen van Lucas. Hij heeft niet kunnen zien hoe onze zoon zijn diploma ontving. Hij heeft niet kunnen zien dat al die jaren van opoffering de moeite waard waren geweest. Tijdens de begrafenis hield ik de hand van Lucas vast en beloofde ik Albert in stilte dat ik altijd voor onze jongen zou zorgen, dat ik ons gezin bij elkaar zou houden, dat ik alles zou eren waar hij voor had gevochten. Lucas studeerde af, kreeg een goede baan, en ik kon eindelijk een beetje ademhalen. Ik bleef naaien, maar nu in een rustiger tempo. Het huis was afbetaald, de rekeningen waren betaald, en mijn zoon bouwde aan zijn carrière, voelde me voldaan, trots in vrede met alles wat we hadden bereikt. Toen ontmoette Rafael Mariana op een bedrijfsfeest. Ze werkte op de administratie, kwam uit een welgesteld gezin, had op particuliere scholen gezeten, sprak vloeiend Engels. Toen Rafael haar voor het eerst aan mij voorstelde, voelde ik een steek van onbehagen die ik toen niet kon plaatsen. Ze bekeek ons huis met een glimlach die haar ogen niet bereikte, begroette me met een luchtkus, en gedurende het hele diner, dat ik met zoveel liefde had bereid, raakte ze nauwelijks het eten aan, zogenaamd omdat ze aan het diëten was. Maar ik wilde dat mijn zoon gelukkig was. Als hij van die vrouw hield, zou ik haar met open armen ontvangen. Toen ze hun verloving aankondigden, omhelsde ik Mariana en zei oprecht dat ik blij was haar in de familie te hebben. Ik bood aan om de trouwjurk te maken. Het was mijn specialiteit. Ik had trouwjurken genaaid voor de helft van de vrouwen in de buurt. Ze bedankte beleefd, maar zei dat ze al een styliste in gedachten had, iemand die beter aansloot bij haar visie voor de bruiloft. Ik slikte de teleurstelling weg en glimlachte. Het was tenslotte haar bruiloft. Ze had het recht om te kiezen. De bruiloft was prachtig, moet ik toegeven. Elegant, verfijnd, alles wat Mariana wilde. Ze zag er adembenemend uit, Rafael straalde, en ik zat op de tweede rij, in een jurk die ik kant-en-klaar had gekocht, omdat mijn mening over wat ik zou moeten dragen niet paste bij het kleurenpalet van het evenement, aldus de ceremoniemeester, die door Mariana was ingehuurd. Tijdens het feest stelde ze me voor aan haar ouders, beleefde, maar afstandelijke mensen, die me duidelijk van top tot teen opnamen, en mij als minderwaardig bestempelden. Mariana's moeder vroeg beleefd, waar ik mijn jurk had gekocht, en toen ik de naam van de winkel noemde, zag ik haar neus lichtjes rimpelen, voordat ze haar blik afwendde. Dat was de eerste keer dat ik me klein voelde in hun aanwezigheid. Na de bruiloft huurden Rafael en Mariana een klein maar comfortabel appartement. Ik bezocht ze regelmatig, altijd met zelfgemaakte maaltijden. Rafael was dol op mijn eten. Hij was opgegroeid met mijn gerechten gekruid, met liefde. Mariana accepteerde de maaltijden met een dankjewel schoonmoeder, maar ik merkte dat ze er zelden van at. Ze bestelde liever eten van dure restaurants, klaagde dat mijn kruiden te sterk waren, dat mijn gerechten te zwaar waren. Langzaam werden mijn bezoeken minder frequent. Mariana had altijd een afspraak, een excuus, en reden waarom het geen goed moment was. 2 jaar na de bruiloft belde Rafael mij met nieuws. Hij was gepromoveerd, zou veel meer verdienen, en Mariana stelde voor dat we allemaal naar een groter huis zouden verhuizen. Het zou fijn zijn om je in de buurt te hebben, mam, zei hij, met die stem waar ik niets tegen kon inbrengen. Je hoeft je nergens meer zorgen over te maken. Wij verkopen dit huis, gebruiken dat geld samen met wat ik verdien, en kopen een groot huis, waar we allemaal comfortabel kunnen wonen. Je hebt al te hard gewerkt in je leven. Het is tijd om te rusten. Mijn hart brak. Het huis verkopen dat Alberto en ik samen hadden gebouwd. Het huis waar ik mijn zoon heb opgevoed, waar elke hoek een herinnering had, waar ik nog steeds de aanwezigheid van mijn man voelde. Maar toen ik om me heen keek en zag dat ik alleen was, dat Rafael alles was wat ik nog had, dat hij me een kans bood om weer samen te zijn, dacht ik dat het misschien de juiste beslissing was. Misschien was het tijd om het verleden achter me te laten en een nieuw begin te omarmen. Bovendien leek Rafael zo enthousiast, zo hoopvol. Hoe kon ik hem dat weigeren? Ik stemde toe. Wij verkochten het huis, mijn huis, ons huis.
het huis van Alberto, en het geld werd gebruikt als aanbetaling voor een ruime woning in een welvarende buurt. Een mooie moeder, met 3 slaapkamers, een ruime tuin, een grote keuken. Rafael en Mariana zorgden voor de hele inrichting. Toen ik met mijn spullen verhuisde, keek Mariana naar mijn oude meubels, de commode die ik van mijn oma had geërfd, de foto waar Alberto krant las, de schilderijen die ik zelf had geborduurd, en zei met een gespannen glimlach: Schoonmoeder, ik denk dat we deze stukken voorlopig beter op zolder kunnen zetten. Ze passen niet echt bij de moderne inrichting die we aan het maken zijn. Maar maak je geen zorgen, je kamer wordt prachtig. Ik zal het heel comfortabel voor u maken. Mijn kamer, dat woord klonk vreemd. Niet onze kamer, niet uw suite, alleen uw kamer. Een afgebakende ruimte, een concessie, een toegestaan territorium, in een huis dat theoretisch van ons was. Maar ik stemde toe, omdat ik geen conflict wilde creëren, omdat ik wilde dat Rafael gelukkig was, omdat ik nog steeds geloofde dat Mariana en ik na verloop van tijd een betere relatie zouden ontwikkelen. Mijn spullen hingen naar de zolder, behalve de essentiële dingen. Mijn kamer werd door Mariana ingericht in beige en witte tinten, minimalistisch, onpersoonlijk. Toen ik probeerde de familiefoto's aan de muur te hangen, vroeg ze me vriendelijk om geen haten in de first necesidade. De todo eso en caixas empoeiradas. A senhora não acha questa, vivendo de mês no passado. No respondi. Peguei a caixa das mãos dela e voltei para meu quarto, o único lugar daquela casa onde ainda me sentia minimamente dona de mim. Ali em meio aquelas 4 paredes que me protegiam do mundo lá fora. Corre, corre como não corra, vá muito tempo. Corre pela minha vida, pela minha solidão, pela minha dignidade ferida. E pela primeira vez uma voz dentro de mim sussurrou: basta. Ze heeft geen oude foto's nodig om zich het verleden te herinneren. En laten we eerlijk zijn, wat heb je aan die foto's? Niemand kijkt ernaar, ze verzamelen alleen stof en schimmel. Ik haal er een paar uit die er minder beschadigd uitzien. En de rest, nou, de rest gooi ik weg. Weggooien. Ze sprak over het weggooien van mijn leven, alsof ze recyclebaar afval weggooide. Ik probeerde te argumenteren, probeerde te smeken, maar ze was onvermuurbaar. Schoonmoeder, dit huis is van Rafael en mij. Wij hebben het recht om te beslissen wat blijft en wat weggaat. U bent hier als onze gast, en gasten moeten de regels van het huis respecteren. Gast, ik maakte geen deel uit van de familie, bezat niets. Ik was een gast die dankbaar moest zijn voor de gastvrijheid. Ik rende in tranen naar mijn kamer en belde Rafael. Hij was op zakenreis, maar nam bezorgd op. Tussen mijn gesnik door vertelde ik wat er gebeurde. Rafael was even stil, en zei toen met een vermoeide stem die mijn hart brak: Mam, veroorzaak alsjeblieft geen problemen. Marieke probeert alleen het huis te organiseren. Een paar oude foto's zijn niet zo belangrijk. Als ik terug ben, praten we er rustig over. Oké, maar probeer alsjeblieft goed met haar op te schieten. Ik hing de telefoon op met trillende handen. Mijn eigen zoon, de jongen die ik in mijn buik droeg, die ik borstvoeding gaf, die ik met zoveel liefde opvoedde, vroeg mij om vreedzaam te accepteren dat mijn verhaal werd weggegooid. Ik voelde me compleet alleen op de wereld. Ik bracht de nacht wakker door, kijkend naar de foto's die ik nog in de kamer had, herinnerend aan elk moment dat daar was vastgelegd. En ik nam een beslissing: voor het eerst in jaren zou ik vechten. Ik zou niet toestaan dat ze mijn bestaan uitwissen zonder weerstand te bieden. De volgende ochtend kwam ik vastberaden naar beneden. Marieke zat aan de koffie, afwezig scrollend op haar telefoon. Ik ging aan tafel zitten, haalde diep adem en zei, met een vastberadenheid die ik al jaren niet meer had gevoeld: Marieke, we moeten een serieus gesprek voeren. Ze keek op verrast door mijn toon. Die foto's worden niet weggegooid. Ze zijn alles wat ik heb van mijn leven met Albert, van de geschiedenis van mijn familie. Jij hecht er misschien geen waarde aan, maar voor mij zijn ze onbetaalbaar. Ik huur een eigen ruimte om ze op te slaan, of neem ze mee naar mijn kamer, maar ik zal niet toestaan dat ze worden weggegooid. Marieke legde haar telefoon langzaam op tafel,
haar ogen versmalt. Schoonmoeder, ik denk dat u uw positie hier verkeert. Dit is niet uw huis. Ik ben niet verplicht om uw oude spullen te bewaren. En eerlijk gezegd ben ik al erg goed door u hier een hele kamer te laten bezetten. Toestaan, dat wordt weer, alsof ik een getolereerd huisdier was. Maar deze keer zweeg ik niet. Dit huis is mede gekocht met het geld van de verkoop van mijn huis. Van het huis dat Albert en ik samen hebben gebouwd. Dus ja, ik heb hier rechten. Marieke lachte, en vreed en ijskoud geluid. Ach, schoonmoeder, gelooft u dat echt? Het geld van de verkoop van uw oude huisje dekte nauwelijks de helft van de aanbetaling van dit pand. Al de rest, de hele hypotheek, alle kosten worden betaald door mijn man. Ja, mijn man, en door mij. U draagt nergens aan bij. U betaalt geen rekeningen. U werkt niet. U doet niets anders dan ruimte innemen en leven van de liefdadigheid van mijn huwelijk. Dus kom me niet vertellen over rechten. Haar woorden waren als zweepslagen. Elk raakte en op een wond. Maar voordat ik kon antwoorden, ging ze verder, nu staand, vooroverbuigend over de tafel naar mij toe. Weet u wat de waarheid is? U bent een blok aan het been in dit huis. Rafael heeft u alleen meegenomen, omdat hij medelijden heeft. Ik heb het geaccepteerd, omdat ik niet de slechter ik wilde zijn. Maar ik ben het zat om te doen alsof. Uw ouderwetse kleding, uw herhalende verhalen, uw constante aanwezigheid die ons herinnert aan een middelmatig verleden dat Rafael zo hard probeert te overstijgen. U vertegenwoordigt alles wat we achter ons willen laten. Toen deed ze het ondenkbare. Ze stond op, ging naar de kelder, pakte 2000 van mijn foto's. Terwijl ik schreeuwend en huilend achter haar aanrende, gooide ze alles in de vuilnisbak in de garage. En voor en vielen de foto's tussen de organische resten, het vuile papier, de weggegooide verpakkingen. Mijn leven werd letterlijk behandeld als afval. Ik probeerde haar tegen te houden, maar ze duwde me hard opzij. En ik, een vrouw van 70 jaar, viel bijna. Deze herinneringen dienen niet meer, schoonmoeder, zei ze, met ogen die glinsterden van vreedheid. Dit huis moet worden herenoveerd, en uw tijd is voorbij. En daar begon dit verhaal, op dat moment van totale ineenstorting. Knielend in de garage, proberend de fragmenten van mijn verhaal te redden uit het afval, huilend en snikkend, mij meer vernederd voelend dan ooit in mijn leven. Maar daar ook op de bodem van die put van pijn, ontwaakte er iets in mij. Het was niet alleen woede of verdriet, het was helderheid. Het was het plotselinge besef dat ik dit had toegestaan, dat mijn passiviteit, mijn stilte, mijn wanhopige behoefte om geen conflicten te creëren, mij tot een slachtoffer had gemaakt. En dat zou ik niet langer toestaan. Ze was een slachtoffer. Ik was een overlevende. Ik was een vrouw die alleen een zoon had opgevoed, na weduwe te zijn geworden, die zich een slag in de ronde had gewerkt, om hem een beter leven te geven, die decennia van moeilijkheden had doorstaan, zonder ooit op te geven. Waar was die vrouw? Wanneer had ik haar in de steek gelaten? Ik veegde de tranen weg met de rug van mijn vuile handen. Ik verzamelde elke foto die ik kon redden, maakte ze zorgvuldig schoon en stopte ze terug in de dozen die ik ook uit de vuilnis had gered. Ik ging naar mijn kamer met die gehavende schatten en legde ze op bed. Toen pakte ik mijn mobiel en deed ik iets wat ik al lang had moeten doen. Ik belde mijn nicht Helena, de enige naaste verwant die ik nog had. Ik vertelde alles. Ik huilde aan de telefoon. Ooit de jaren van opgekropte vernederingen toonde mijn pijn. En Helena, met die praktische wijsheid die ze altijd al had, zei Maria: je gaat vandaag nog uit dat huis weg. Je pakt je spullen en komt bij mij wonen. Ik heb een kamer over. Het is niet groot, maar het is van jou, echt van jou. En morgen gaan we samen een advocaat zoeken. Ik had er nooit in juridische termen over nagedacht, maar Helena legde uit: het geld van de verkoop van jouw huis is in dit pand gestoken. Je hebt rechten, Maria. Laat die schoondochter je niet van het tegendeel overtuigen. Bovendien heeft je zoon de verantwoordelijkheid om voor je te zorgen. We gaan precies uitzoeken hoe de juridische situatie is en wat je kunt doen.
Ik hing op met een nieuw gevoel, hoop. Ik begon mijn spullen in te pakken. De kleren, de geredde foto's, de weinige bezittingen die ik nog had. Toen verscheen Mariana in de deuropening van de kamer, met haar armen over elkaar, een zelfgenoegzame glimlach op haar gezicht. Geweldig, ik zie dat je de boodschap begrepen hebt. Ben je aan het inpakken? Uitstekende beslissing, schoonmoeder. Ik denk echt dat het beter is voor iedereen. Ik bleef mijn spullen inpakken, zonder haar aan te kijken, en het was mijn stilte die haar nerven werd. Ze kwam de kamer binnen, dichterbij. Luister eens, ik meende alles wat ik zei. Ga geen drama schoppen met Rafael. Je wilt toch niet dat hij moet kiezen tussen ons, of wel? Want ik garandeer je dat hij aan mijn kant zal staan. Ik ben tenslotte degene die het bed met hem deelt. Ik ben degene die een toekomst met hem opbouwt. U bent slechts het verleden. Toen keek ik haar voor het eerst recht aan, met een kalmte die me zelfs verbaasde. Mariana, zei ik, mijn stem vastberaden en laag. Je mag dan nu mijn zoon hebben, maar hij is niet dom. Op een dag zal hij zien wie je werkelijk bent. En als die dag komt, zul je ontdekken dat vreedheid niets duurzaams opbouwt. Het vernietigt alleen maar. Ze lachte, maar dit keer klonk het niet zo zelfverzekerd. Dreigementen, schoonmoeder. Wat pathetisch. Het zijn geen dreigementen, het zijn feiten. Succes, Mariana. Je zult het nodig hebben. Ik pakte mijn koffers in en verliet de kamer, zonder om te kijken. Helena arriveerde 40 minuten later om me op te halen. Ik verliet dat huis met mijn herwonnen waardigheid, mijn geredde foto's en iets wat ik verloren was, mijn gevoel van eigenwaarde. Het huis van Helena was klein, een tweekamer appartement in eenvoudige buurt. Maar toen ik die gezellige ruimte binnenkwam, vol met planten, met de geur van verse koffie en muren vol familiefoto's, heelde ik, maar dit keer waren het geen tranen van pijn. Het waren tranen van opluchting. Welkom thuis, zei Helena, terwijl ze me omhelsde. En voor het eerst in jaren voelde ik me echt thuis. De volgende dagen waren een wervelwind. Rafael belde herhaaldelijk, wanhopig, om te weten waar ik was, waarom ik weg was gegaan, wat er was gebeurd. Mariana had hem een totaal verdraaide versie van de gebeurtenissen verteld, waarbij ze zichzelf als slachtoffer afschilderde. Bewerend dat ik zonder reden was doorgeflipt, dat ik agressief was geworden, dat ik psychologische hulp nodig had. Helena adviseerde me om de telefoontjes niet aan te nemen, totdat wij er klaar voor waren. We gingen naar de advocaat die ze kende, een man van middelbare leeftijd genaamd Dr. Roberto, gespecialiseerd in familierecht. Ik vertelde hem alles, toonde bewijzen van de verkoop van mijn huis, documenten die aantoonden dat dat geld was gebruikt voor de aankoop van het nieuwe pand. Dr. Roberto analyseerde alles zorgvuldig en gaf me toen een bericht dat alles veranderde. Mevrouw Maria, juridisch gezien, heeft u recht op een deel van de waarde van dat pand. Het geld van de verkoop van uw huis was geen geschenk, het was een investering. We kunnen een rechtszaak aanspannen om uw deel terug te vorderen. Bovendien heeft uw zoon, afhankelijk van hoe de situatie is vastgelegd, een wettelijke verplichting om steun te verlenen. Maar ik heb een beter suggestie, voordat we overgaan tot een juridische confrontatie, die slopend en tijdrovend zou zijn. Wat dacht u ervan om te proberen een openhartig gesprek met uw zoon te voeren? Vaak begrijpen jonge mensen de ernst van de situatie, pas als deze in duidelijke bewoordingen wordt weergegeven. Ik stemde toe. Ik maakte een afspraak met Rafael in een neutraal café, zonder Mariana. Toen mijn zoon de zaak binnenkwam, leek hij in een paar dagen jaren ouder te zijn geworden. Hij had diepe wollen onder zijn ogen, zijn schouders. Ook, hier is de letterlijke vertaling van blok 6 van seks naar het Nederlands, gebogen. Hij ging tegenover me zitten en probeerde met hen te praten, maar ik stak mijn hand op. Rafael, deze keer ga je naar me luisteren. Je gaat echt naar me luisteren, zonder onderbrekingen, zonder te proberen je vrouw te verdedigen nog voor je mijn versie hebt gehoord. Dat ben je me verschuldigd.
En toen vertelde ik alles. Elke vernedering die ik heb geleden, elke wrede opmerking, elk moment waarop ik me minderwaardig, onzichtbaar, overbodig voelde. Ik vertelde over de foto's die in de prullenbak waren gegooid, over het feit dat ik werd behandeld als een ongewenste gast in het huis dat ik heb helpen kopen, over het feit dat ik werd geduwd toen ik mijn herinneringen geprobeerde te beschermen. Rafael luisterde in stilte, en terwijl ik sprak, zag ik zijn gezicht veranderen. Verbazing, shock, afschuw, begrip. Toen ik klaar was, liepen de tranen over zijn gezicht. Moeder, zei hij met gebroken stem, ik wist het niet. Ik zweer het bij God, dat ik niet wist dat het zo was. Mariana is altijd zo anders tegenover mij geweest. Ze zei altijd dat jullie het goed met elkaar konden vinden, dat je liever in je kamer bleef, dat je er zelf voor koos om alleen te eten. Ik werk zo hard, ik reis zoveel, ik vertrouwde gewoon op wat ze me vertelde. En toen ik je huilend belde over de foto's, vroeg ik, mijn stem vastberaden, maar niet beschuldigend. Ja, wat heb je gedaan? Hij boog zijn hoofd beschaamd. Ik zei dat je geen problemen moest veroorzaken. Ik, Jezus Christus moeder, ik heb je in de steek gelaten, volledig. Ik pakte zijn hand vast op tafel.